Waar zijn jullie? Zitten ze een paar maanden? Ja, nee, ze komen wel de maanden. Oh ja. Zwemmermaanden zijn we nog niet. Oep. Ja, maar het was niet precies zo. Soms komen ze borst. Want die met onze worst. Die ook zo issues bij samen met hier. Dat zijn ook mensen. Dus die is sterk.